Ja, goedemiddag allemaal. Welkom op de tweede keuring vandaag. En nu bij Dekstation en Exportstal Henswoude in Oldenborn. Ik geloof dat we een 13-tal paarden gaan keuren hier. En we hebben het al uitgelegd. Ten opzichte van vorig jaar betekent het dat de paarden voor opname weer vooraf gaan rondstappen en ook op tal worden gezet. En dat geldt ook voor de rubriek graadverhoging. Iedereen veel succes gewenst en veel plezier met het volgen van deze keuring. Die ik samen ga keuren met collega's Piet Bergsma en Popke van der Meulen. Dear people, dear members of the KFPS all over the world, we are at the second location today at Henswoude Breeding Stables. We have to judge another 13 horses today, and we will translate the results in English after each comment in Dutch. Enjoy the live stream.
Ja, dan hierbij de uitslag van het eerste hengstveulen van vanmiddag. Dat betreft catalogus nummer 1, een hengstveulen van 2 maanden. Een veulen met ruim voldoende rastuitstraling, met een mooie horizontale romprichting, evenredig gebouwd. Als we naar het beenwerk kijken, zouden we het achterbeen graag wat minder gehoekt zien. Ook de voorbeenstand van het rechter voorbeen zou iets correcter mogen. Het veulen stapt goed, vlijtig, voldoende lichaamsgebruik. In draf zou hij het achterbeen wat meer onder de massa mogen plaatsen. Het veulen krijgt een tweede premie. The result of number 1, a colt, 2 months old. It's a foal with a nice breed expression, well-proportioned build. The leg work, the hind leg is a bit sickle-hocked and the right foreleg is a bit towing in. The walk is more than sufficient, and in trot the foal could place the hind leg more under the body. The foal gets a second premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 2. Een hengstveulen, heel parmantig hengstveulen met een hele mooie voorhand, mooie verticale halsrichting, veel uitstraling. Veulen is evenredig gebouwd, zou iets sterker in de bovenlijn mogen, goed ontwikkeld. Droog beenwerk, achterbeen fractie gehoekt. Veulen stapt goed, schrijdend, met veel ruimte, goed lichaamsgebruik. In draf laat hij positieve dingen zien wat schakelen en lichtvoetigheid betreft. Zouden bij het achterbeen nog wat meer onder de massa kunnen plaatsen. Veulen krijgt een tweede premie. Result of number 2. This colt gets a second premium. It's a colt with a very nice forehand, very nice shape of the neck, a lot of breed expression. In the conformation, the back could be a bit stronger, good direction of the body. The hind leg is a bit sickle-hocked. The walk was good, with good length of strides. In the trot, he was light-footed, but could be more powerful from behind. Dat denk ik, maar hoe vond ik het laatst? Hoe lint eruit? Ja.
Ja, we hebben de presentatie in draf beëindigd omdat we willen dat de merrie regelmatig is die bij het veulen loopt. In het kader van welzijn hebben we dat zo opgelost. Het veulen. Een veulen met een heel expressief hoofd. Mooie halsvorm. In de bouw zouden we het veulen sterker willen zien in de verbindingen. De rug kan sterker. Het veulen doet wat driedelig aan. Ook wat het beenwerk betreft is het achterbeen vrij gehoekt en is het veulen ook al erg week gekoot achter. Het veulen stapt goed, ruim en goed door het lichaam. Draf was voldoende. Het veulen krijgt een derde premie. Result of number 3. The first filly and the only filly we judge here this afternoon. It's a filly with a nice head. In the conformation we would like to see the back stronger. The leg work, the hind leg is very sickle-hocked and also the foal has weak pasterns. Further, she has a good walk and the trot was sufficient. She gets a third premium today.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 5. Het is een merrie die vandaag opgenomen wordt in het stamboek, zonder premie. Merrie die eigenlijk uit wat uitersten bestaat. Merrie met een hele fraaie voorhand, een hele mooie halsvorm, een royale schouderpartij en een goed ontwikkelde schoft. Merrie die erg neerwaarts gebouwd is. En ja, wat sterker in de verbindingen zou mogen zijn daardoor, wat tweedelig aandoet. Merrie die zou wat meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. De stap is voldoende ruim en takmatig. Maar in draf zie je eigenlijk de bouw weer terug. Op zich heeft de merrie voldoende buiging in het achterbeen. Maar ze kan dat niet omzetten in oprichting. De merrie wordt dus vandaag opgenomen in het stamboek. Result of number 5. This 5-year-old full-book mare is accepted in the stud book today with no premium. It's a mare, it's a bit two-part. Good breed expression, nice shape of the neck, good shoulder, but the direction of the body is very downhill. The walk is sufficient. In the trot, we would also like to see more uphill trot. She is accepted with no premium.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 6. Een 5-jarige veulenboekmerrie die vandaag opgenomen wordt in het stamboek, zonder premie. Het is een merrie met veel rasuitstraling, mooie halsvorm, veel behang. Merrie die een goede schouderpartij heeft, die in de aansluiting lendenen wat sterker mag zijn. Ook het kruis wat meer lengte mogen hebben, minder hellend mogen zijn. Merrie die mag meer gelijkheid van passen laten zien in de stap. In de draf toont ze voldoende ruimte en voldoende krachtig achterbeen. Dus gefeliciteerd met de stamboekopname. Result of number 6. This mare, 5-year-old volboek mare, is accepted in the studbook today. She has long manes, a nice shape of the neck. The croup could be a bit longer and less sloping. In the walk, it was short long, and the trot was sufficient. So she is accepted in the studbook, no premium.
Het resultaat voor catalogus nummer 7. Deze merrie kon vandaag helaas niet opgenomen worden vanwege kwaliteit beenwerk. Dan komt nu catalogus nummer 4 terug voor primering. The result of number 7. This mare is not accepted in the stud book. The quality of the legwork could be better. Ja, in deze opnamerubriek is catalogus nummer 4 teruggekomen voor primering. Dit is een 7-jarige veulenboekmerrie met veel behang. Merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Ook zouden we graag de rug iets sterker zien, het kruis wat minder hellend. Merrie heeft voldoende droog beenwerk. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf zouden we graag zien dat de merrie wat meer ruggebruik toont. De merrie wordt opgenomen met een 3e premie. Result of number 4. She is accepted in the stud book with a 3rd premium. It's a mare with a lot of manes. The head could have more expression. The croup could be less sloping. The walk is regular and good length of strides. And in the trot we would like to see more suppleness. She is accepted with a 3rd premium. Nog een keer rond of niet? Nog een keer rond?
Het resultaat van rubriek 6, 3-jarige Mary, nummer 8, die konden we vandaag helaas niet opnemen. Result of number 8, she is not accepted in the studbook today.
In rubriek 7 hebben we 1 stamboekmerrie voor graadverhoging. Het is een 5-jarige merrie, langgelijnde merrie, met een lange hals, zou wat meer neklengte mogen hebben. Merrie heeft een royale schouderpartij, een correct gesteld achterbeen, beschikt over hard beenwerk. De stap is takmatig. De draf is voldoende. De merrie wordt vandaag ster verklaard met een tweede premie. The result of number 9. It's a 5-year-old studbook mare. It's a mare with a long neck. She could have more length of the pole. A long-lined mare. The quality of the legwork is dry. And also the stance of the hind leg is correct. The walk is regular. And in the trot, she had a good use of the hind leg. So she gets a second premium today and is declared star.
Ja, in rubriek 12, catalogus nummer 10. Een 4-jarige veulenboekruin voor stamboekopname. Het is een ruin met veel rasuitstraling, veel behang, een expressief hoofd en kijkt helder de wereld in. Het is een compact gebouwde hengst met een goede kruisligging. Zou wat meer schoftontwikkeling mogen hebben, misschien iets sterker in de rug. Beschikt over correct gesteld beenwerk en hard beenwerk. De stap is vlijtig en mooi schrijdend. En in draf laat de ruin veel balans zien. Hij wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. The result of number 10 is a 4-year-old full book gelding. It's a gelding with good breed expression, a bit stocky build, could have more well-developed withers. The position of the croup is good. He has a very good walk and a very good trot, so he is accepted in the stud book today and declared star with a first premium.
Ja, tot slot op deze dag nog 3 Veulenboekhengsten voor sterverklaring. Te beginnen met catalogus nummer 11. Een 3-jarige hengst. Een hengst met veel rasuitstraling. Een langgelijnde hengst die voldoende bovenlijn heeft. Goede romprichting. Beenwerk, dat zou met name links iets meer kwaliteit mogen hebben. De stap is goed, vlijtig en in draf toont het paard veel balans in de wendingen. En mooie opgerichte houding. De hengst wordt vandaag sterverklaard. Result of number 11. This stallion is declared star today. It's a long line stallion with good breed expression, a good walk and a very good trot with a lot of balance.
Dan hier bij de uitslag van catalogus nummer 12. Ook een 3-jarige hengst. Hengst met een fraai hoofd, een iets zware hals die diep uit de borst komt, wel goed gesteld. Een goede bovenlijn, ook een goede kruisligging. Kruis zal wat meer lengte mogen hebben. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is takmatig en heeft voldoende ruimte. Zou misschien nog het voorbeen iets verder weg kunnen zetten. Ja, in draf zouden we toch het achterbeengebruik wat resoluter willen zien. Het paard heeft veel balans, ook heel mooi gebruik van het voorbeen. Maakt ook veel ruimte, maar zou het achterbeen directer en verder onder de massa kunnen plaatsen. Overal hebben we gemeend dat we deze hengst wel ster maken, omdat hij voor die draf wat kan compenseren. Dus ster gemaakt vandaag, Veulenboek hengst, sterhengst. Result of number 12. It's a long-line stallion with sufficient breed expression, with a good walk. In the trot, he has a nice use of the foreleg, but we would like to see the hind leg placed more under the body. It's a star stallion today.
en dan het laatste paard van vandaag, catalogus nummer 13. Eveneens een 3-jarige hengst. Een hengst met een fraaie voorhand, evenredig gebouwd, goede bovenlijn, goede romprichting. Kruis zou wat minder hellend mogen. Het achterbeen is vrij sabelbenig. De stap zou wat resoluter mogen, wat meer door het lijf. En ook de bewegingsafloop in stap zou correcter mogen. En dat geldt eigenlijk ook voor de bewegingsafloop in de draf. Paard maakt voldoende ruimte. Wordt vandaag geen ster verklaard. Daarvoor mag de stap overtuigender en de bewegingsafloop correcter. Bedankt allemaal voor uw aanwezigheid hier. En eigenaren gefeliciteerd met de behaalde resultaten. Wanneer is de volgende keuring? Nou, dat weet ik niet. Bedankt allemaal voor het kijken thuis. Wij sluiten hierbij de keuring af. En we wensen nu fijne paasdagen toe. En graag tot een volgende keer. The result of the last horse of today is number 13. It's a Volbook stallion. He is not declared star today because the walk could be better and also the legwork could be better. This was the last horse of today. We hope you enjoyed this live stream and we hope you enjoy your weekend and hopefully see you next time. Thank you.